gaat het hier ontploffen in het Friesland Heinekenhuis. Ja, aardig wat hè. Een mooi feestje aan krijg in het Holland Heinekenhuis. Dus ja, echt super vette ervaring. Dat is dan bovenaan die tapsteers en iedereen is zijn dak geeft. Echt super leuk weer dat. Hoe voelt het om skiertnis te schreeuwen? Ja, dat besef is lastig om dat eigenlijk terug te krijgen eigenlijk. Ik ben echt zacht gefocust geweest op mijn eigen prestatie en om die oefening gewoon terug te komen. Dat was hier het doel eigenlijk. En ja, dan wist dat die kans op een mooi plak heel groot is. Maar ja, uiteindelijk is het gewoon lukt. En ja, dat is gewoon in eerste instantie een hele grote opluchting. Maar het besef als het presteert, dat is gewoon ja, moeilijk eigenlijk te beseffen. Ja. Dat zal de komende dagen ongetwijfeld wel komen. Ja, hoe wie de spanning, Joet? Ja, wel groot. Ik heb echt een topvoorbereiding in hand. En ja, dat is ik wel heel belangrijk best, denk ik. Want ik ging met een heel goed gevoel de wedstrijd wel in. Maar op het moment dat ik die hal in ran, toen kwam de zenuwen wel. En mijn hand trilde van volgens mij. Dus ik heb best wel moeite om dat een beetje onder controle te houden. Maar ja, uiteindelijk is het lukt. En de oefening ben ik teruggekomen en het is goud weer. Dus ja, top. Ja, hier die spanning ik te krijgen, maar het feit dat het wist is van ja, als het Joet goed gaat, dan zit die gouden plak erin. Ja, tuurlijk. Het is oors en dat is als outsider zo'n wedstrijd in geest. Dan wist heel erg goed dat het een van de medaillekandidaten wist. En ja, de andere concurrenten, wie eigenlijk met Ian, die Sampet Jochen zoeken wandelen, wie Sukai. En uiteindelijk komt Hamburg de Hoehinnen, die hier Sampet 4, dus Fjout in een leger, maar scoort dus wel heger dan Sukai. Ja, dan wist dan Kester mij Fjout in de heger, dus ja, die plak wel uitwingen. Dus ja, dat is natuurlijk ja, heel erg lastig om daarmee om te gaan. Ja, want het was een finale, maar het ene nooit het goede resultaat. Eerst de ene Chinees zegtje, dan de andere Chinees maar nog een dikkere zegtje doorheen. Toen kwam het zoals Hamburgen en toen moest ze sto. Wat dacht je? Nou, ik heb geen oefening gezien van mijn concurrenten en ik kreeg natuurlijk wel wat mij hoe het ging. En ja, uiteindelijk heeft volgens mij iedereen zijn oefening hartstikke mooi geturnd. En, maar goed, misschien weet ik me goed als het net helemaal terug is. En, het is net heel erg ja, dat de rest goed gaat, want we wisten maar die oefening dan kan het alle kanten op gaan. Maar dan moesten we er eigenlijk wel net mee bezig wezen, want het is al moeilijk, ja, het is een uitdaging nog om die oefening tot te komen en daar is alle concentratie voor nodig. Ja, en dan uiteindelijk, dat is eerst, dan landst. Wie dat een lietsmoment van ontroering, want dan zeg ik die even slikken of zo. Nou, ik weet het net, maar het is wel een heerlijk gevoel dat het, omdat die oefening lukt, maar ik mijn son einde gewoon steen en dat is natuurlijk super overtuigend. En daar pak ze toch een beetje mij ten opzichte van de concurrentie. En daarbij komt nog dat de zaal helemaal uit zijn dak gaat, dus ja, dat is natuurlijk fantastisch. Ja, hier stond voor het in de gaten, ja, dit is binnen. Nee, ja, juist omdat ik de rest net hier shoen en dus ik kerst het nergens met een vergelijkje. En ik kwam er daarna dus achter dat 16 fjouwer de eerste score weer. Nou, met een beetje rek hier wist ik dat het dan een oorlog punt inderdaad dat ik Utrecht mocht hebben. Nou ja, maar vooral mij het einde waar ik weinig heb laten lezen. Hier ik wel het gevoel dat dat mogelijk weer. Ja. Ja, en dan uiteindelijk dan komt dat bevrijdende moment. Ja, is het bevrijdend? Ja, natuurlijk. Ja. Het is super spannend. Ze dienen behoorlijk lang om te scoren, want ze moesten nog even één element uitzieken. Dat hier een D of een E-koer was, dus dat is zo'n 8 of zo'n Jochen. Nou, moest natuurlijk zo'n Jochen wezen, maar moesten ze nog even uitzieken, dus er even. Maar ja, uiteindelijk weer te verlossende scoren en ja, dat weer top. Ja, en dan wist van dat goud is binnen. Hij heeft 4 jaar lang kei het verwerken, alles voor dwan en lidmatten. Ja, wat gevoel komt er dan boven? Ja, nou, misschien in eerste instantie wel opluchting eigenlijk. Juist inderdaad omdat ze wist dat het mogelijk is en dat ze het verder werkt. En nu krijg je kans en dan moest ze me pakken.
Dus dat het dan lukt, dat is gewoon ja, eigenlijk een opluchting die is dan eerst is. En uiteindelijk natuurlijk gaat het weer in blijdschap. Ja, want als die daar op het podium met Wilhelmus klinkt voor jou, op het moment dat het echt mat, ja, dan kun je je voorstellen dat is het mooiste gevoel wat er is. Ja, dat is heel bijzonder dat het volkslied wordt spelen. Dan staan daar op de eerste plak op de Olympische Spelen. Dat is ja, heel bijzonder. Daar heb ik zeker van genoten.